En dan nu het deel 4 van de stoet. En dat heeft de naam gekregen, de blijde inkomsten. En dat wordt geopend door Harmony Kunstoefening. En die spelen Spaanse marsen. De prins-bisschop van Luik en de hertog van Brabant deelden de macht in Maastricht. In de coach herkennen we Jan Jansen, staatsprins in 1986 en Armand Perenboom, de staatsprins van dit jaar.